Goedemorgen mensen, namens Camping Trend. Ik ben bij Van der Elze Caravans en dat zit in het plaatsje Zeeland. En dat ligt tussen Nijmegen en Den Bosch in. En ik ben hier om jullie de nieuwe modellen van Fendt te laten zien. Van der Elze die heeft een enorme collectie Fendts staan. En hier kunnen we mooi gaan vergelijken. En een belangrijk model bij Fendt is de Apero. En die heeft er een model bij gekregen, de Apero Actief. Naast bijvoorbeeld de Bianco Actief. En die gaan we van dichtbij bekijken. En hier staat die Apero actief in de 390 uitvoering. Leuk om te vertellen is dat die Apero een compleet nieuw model was, een jaar of 4, 5 geleden. En dat zorgde voor best wat beroering, want Fendt staat bekend om de wat traditionelere interieurs. En die Apero is echt gericht op een wat jonger publiek. Inmiddels is die Apero dus een paar jaar verder en geëvolueerd. En die lijn Apero is fors uitgebreid. En nieuw is nu dus die Actief. En dat is eigenlijk een soort van actiemodel. En dat maakt het een hele bijzondere caravan. Maar laten we vooral eventjes binnenkijken. Helemaal voluit heet deze caravan de Fendt Apero Active 390 FH. Het is een compacte caravan, maar wel eentje waar alles op en aan zit. Qua indeling heeft deze caravan dus een Frans bed met daarnaast het toilet met een douchemogelijkheid. Want de douchevloer die zit er al in. En net buiten het toilet, ter hoogte van het voeteneind, heb je ook nog een fonteintje waar je je handen kan wassen en voor het ochtendritueel. En dan heb je ook nog voldoende opbergruimte, bijvoorbeeld achter de spiegelkast. Achter in de caravan zien we de treinzit en het keukentje en daar kook je dus op 3 pitten. Bijzonder is, en dat is een grote verandering ten opzichte van vorig jaar, dat alle Apero caravans voorzien zijn van een compressorkoelkast. En die presteert dus stukken beter dan een absorptiekoelkast. En leuk aan deze koelkast is ook dat die aan 2 kanten open gaat. Dus als je van buiten even snel een wijntje wil pakken, hoef je niet meteen die hele caravan in. En het is een compacte caravan. Hij is 6,3 meter lang, 2,32 breed en hij heeft een rijklaargewicht van 1122 kilo. Totale toegestane massa is 1500 kilo, maar dat kun je omhoog laten zetten als je auto dat aan kan. Maar zelfs met die 1500 kilo maximale massa heb je nog 380 kilo laadvermogen over. Bijzonder aan die Apero is natuurlijk de styling. Destijds is hij in de markt gezet om een wat jongere doelgroep aan te spreken. Maar je ziet ook dat veel oudere kampeerders deze styling echt hartstikke leuk vinden. Kijk, en hier staan die 2 modellen natuurlijk naast elkaar. Allebei dezelfde indeling. Dus een 390 Apero Actief. En hier hebben we de Bianco Actief. En als je dan binnenkijkt, let dan even op het verschil in styling. Kijk, qua indeling is hij volledig identiek. Alleen wat je hier ziet is dat hij wat traditioneler is in die zin dat er gewoon wat meer hout is verwerkt in deze wagen. En dat zie je hier in de wanden bijvoorbeeld en de accenten in de kastkleppen. Maar dat zie je bijvoorbeeld ook hier bij het keukentje. Ten opzichte van die Apero is dit, ja, je kunt het wat warmer noemen. En die Apero zou je dan wat tijdlozer kunnen noemen. Het is dus maar net welk sfeertje je aanspreekt. En als we dan toch bezig zijn met die Bianco Actief serie, er staat hier bij Van der Elze nog veel meer lekkers om naar te kijken. Waaronder de Fendt Bianco 445 SFB. En dat is ook een leuk caravannetje om even binnen te kijken. En dan zie je hier een heerlijke rondzit. En let ook gelijk even op die houtkleuren, hè, mensen, want dat is een beetje typisch voor de Bianco Actief serie. Een grote keuken en ook weer dat Franse bed. Met daarnaast dus de badkamer. Dus een toilet die je ook kunt gebruiken als een douche. Met ook weer daar net buiten het fonteintje voor het ochtendritueel. En rijklaar weegt deze 445 1274 kilo. Ook weer met een maximaal gewicht van 1500 kilo. Maar dat kun je dus ophogen tot zelfs 1700 kilo. Als je auto dat kan trekken. Net een maatje meer, dat is de 465 SGE, ook in die Bianco Actief serie. En die heeft weer een andere indeling die ook weer super populair is, met enkele bedden. Kijk, en daar zijn die enkele bedden. Met als grote voordeel dat je dus heel makkelijk in je bed kunt stappen, allebei. Aan de ene kant denk je, ja, apart slapen, dat vind ik eigenlijk niet zo gezellig. Maar vergis je niet, als het zometeen 38 graden is, 's nachts in Toscane, dan is het ook wel even lekker dat je niet tegen elkaar aan hoeft te plakken. Maar van dit bed kun je ook een heel groot 2-persoonsbed maken. Kijk, dan trek je deze lattenbodem eruit.
Dan komt daar een vulstuk tussen en dan heb je natuurlijk een idioot groot tweepersoonsbed. In dit model zit de badkamer trouwens midden in de caravan. En die is daardoor ook even wat groter uitgevoerd. Met een banktoilet. Dus dat is ook super makkelijk schoonmaken. En natuurlijk heb je hier een fonteintje. Heel veel opbergruimte onder dat werkblad. En natuurlijk ook nog opbergruimte in de bovenkasten. In dit model geen rondzit, maar een hoekbank in deze caravan. En daarnaast heb je een grote hangkast voor kleding. Ruimte voor een flinke televisie. En hiernaast heb je ook nog een flinke koelkast die op 2 manieren open kan. Op deze manier kan je even de wijn bijschenken. En als je staat te koken, dan is deze opening natuurlijk wel lekker makkelijk. Weer een modelletje groter en die staat hier achter. Dat is de 495 SFE. En ik weet nog dat ik bij Fendt bij de introductie was van dit model. En als ik zelf voor een caravan zou gaan, dan zou het die indeling zijn. Ja, want deze indeling, dat zou echt mijn favoriet zijn. En een caravan die geschikt is om langer in te blijven wonen. Let op. We beginnen met het Franse bed. Dat heb je hier. Met natuurlijk weer de badkamer ernaast. Een banktoilet, dat is super makkelijk schoonmaken. De douchevloer, die zit er al. En je kunt hier dus heel makkelijk een doucheoptie bij bestellen. Buiten de badkamer heb je dus weer dat fonteintje met veel opbergruimte. Wat we net ook bij andere modellen zagen. Maar nou komt het. Het uitzicht vanaf de slaapkamer is dus zo. En wat deze indeling bijzonder maakt, is dat de keuken er dus dwars in staat. En dat zie je vanaf de andere kant nog het beste. Want kijk, eigenlijk is die keuken dus een soort room divider. Maar dat niet alleen, want je kunt hier ook prima een maaltijd bereiden terwijl je in contact blijft met de mensen die daar onder de luifel zitten. En vanaf hier, vanaf die comfortabele banken, heb je dus echt een compact huiskamertje met de keuken onder handbereik. Deze indeling zat eerst in de luxere series, volgens mij ook in de Tendenza bijvoorbeeld. Maar ze hebben echt besloten om hem ook in die Bianco Actief serie te hebben. En nogmaals, dit is echt mijn favoriete indeling voor een caravan. Het is natuurlijk wel een wat grotere caravan. Hij is 7,22 meter lang overall, dus tot en met de dissel. Rijklaar weegt hij 1330 kilo en je mag hem beladen tot 1700 kilo. Dus je hebt er wel een flinke trekker voor nodig. Maar nogmaals, mijn favoriet. Maar goed, als je dan een grote trekauto hebt, of misschien een busje, want daar passen ze natuurlijk ook prima uit, heb ik nogal een snoepje voor je. En dat is de 515 SGE. En die staat hier. 7,5 meter lang, rijklaar 1400 kilo en ook weer te beladen tot 1700 kilo. En als je dan binnenkijkt, dan zie je meteen die twee grote, hele brede, enkele bedden. Kijk, joekels van bedden. Dus nogmaals, makkelijke instap. Niet aan elkaar plakken met tropische nachten. En als je lekker knus bij elkaar wilt liggen, dan maak je er in een handomdraai een heel ruim tweepersoonsbed van. Een grote zitgroep waar je dus ook heerlijk zo je boekje kan lezen. En dan hebben we natuurlijk ook nog een flinke keuken. Kijk maar mee. Koken op 3 pitten. Een prima fonteintje. Hier hebben we een mooie plek voor het koffieapparaat. En heel veel ruimte voor spulletjes in de keuken. De badkamer zit midscheeps. Ook weer met dat banktoilet. Een douchevloer, fonteintje, veel opbergmogelijkheden. En ook hier weer die compressorkoelkast van Dometic. Handig te openen aan deze kant als je aan het kokkerellen bent. En aan deze kant als jij degene bent die de wijn even bij moet schenken. Met andere woorden, veel nieuws dus bij de modellen van 2026 bij Fendt. Met dus die Apero Actief als nieuwkomer en een paar hele interessante Bianco Actief modellen. En ze staan niet alleen bij Van der Elsen, maar bij al die andere Fendt dealers in heel Nederland. Dus ik zou zeggen, even langs bij de Fendt dealer.